bijvoorbeeld is een zogenaamde tekstdoek. Als ik even moet ingaan op... Zeker. Hier staat een tekst op. En dit is de jongste doek van een klein groepje merklappen. Die zijn allemaal gemaakt in Broek in Waterland. En al die 15 meisjes hebben de naam, onder andere de naam erop geborduurd. En de oudste van deze serie is uit 1640. En deze is 1693. De vraag die in mij opkomt is dan, wie kan dat zo lang bewaard zijn gebleven? Omdat het goed materiaal wordt. Want Nederland is toen bekend om goed linnen. En de merklappen worden geborduurd op linnen. En met heel goed zijdegaren, wat heel kwalitatief heel goed is. Ja, en de merklappen, dat zijn eigenlijk oefenlappen, die ken je vroeger borduurd, die ken je tussen 6 en 12 jaar. Als ze dan gingen trouwen, dan ging dus een meisje de uitzet merken, letteren en versieren. Merken, dat betekent er komen een huismerkje op, letteren, er komen letters op. En versieren, dat zijn bijvoorbeeld deze randjes die ze op de kleding overbrengen. Wat je in marken ook heel veel ziet in de... Dus dat was eigenlijk zien merklappen, dat is eigenlijk oefenmateriaal. Ja, dat is oefenmateriaal. Dat is net wie Vincent van Gogh zag, voordat ik goed kan schilderen, moet ik eerst goed kunnen tekenen. Dus hij heeft ook Vincent heel veel tekeningen gemaakt. Hè? Maar daarna is er dus gewoon schilderen. En dit is eigenlijk ook een soort oefenen voor die handvaardigheden een beetje onder de knie te krijgen. En later als het kind dan ging trouwen, dan moest het alles met de handje zomen en woog een naaimachine in die tijd. En huismerken, die worden, dit zijn bijvoorbeeld een rijtje huismerken. Huismerken die worden in bijvoorbeeld het leefgoed geborduurd. Dus als in de vroege eeuw, in de 16e, 17e eeuw, was nog geen ID-kaart en geen paspoort of niks. En dan moest het kind, als dan bijvoorbeeld immers verdronken in de grachten in Amsterdam, dan konden ze aan de kleding herleiden. Ja, aan de merken, de geborduurde merken in de kleding, konden ze dus exact nagaan bij dat woord. Ha! Goh. Dus ja, zo weet jij het terug, hè? Ja. Ja. Hier zien we bijvoorbeeld een doekje met de levensloop. Een soort van stamboom eigenlijk. Ja, nee, dit gaat op leeftijd, hè. Dus hier zit je een klein kindje in een loopwagentje. Die bestond dus vroeger. Als het kind moest leren lopen, wordt het in een wagens met wieltjes omgezet. Hè. Ja. En dan zus ze 10, dat zijn de kinderjaren, 20 gaat men aan het sparen, 30 moet men zijn getrouwd, 40 is men daarvoor te oud, 50 gaat het leven zakken, 60 beginnen de ongemakken, 70 daalt het leven af, 80 lig je in je graf en 100 kun je toch nog, 100 is van God gegeven. En daar zit je dus het graaf, hè. En 1812. Ja. Wat is hier zelfs een naam? Boven? Ja, Cornelia Noordeman. Oud, 14 jaar, en dit is het wapen van Gouda. Dus Cornelia had dit als oefenwerk gemaakt? Ja. Hier staat dus geen alfabet meer op, dus waarschijnlijk is het al de tweede doek van Cornelia. Want ze begonnen ze allemaal eerst met alfabetjes. Wanneer is dat bij jou begonnen, die liefde voor merklappen? Wanneer is dat begonnen? Ik al... niet om het te verzamelen, maar we hadden dus toes een doek van oma ophangen, hè, hier op de broderie. Dat is deze doek, hè, gemaakt in het jaar 1896 door Theresia, dochter van Godfried Reiners en Hubertina Ubachs. En Theresia wordt dus de oma, de moeder van mijn moeder. Oh. En de doek hong dus in de keuken op, dat heb ik later nog geborduurd, heb ik dus de originele gekregen. En daarboven is een zogenaamd rood schoollapje. Ook mijn mama heeft dat gemaakt op 10-jarige leeftijd. En die heb ik zelf een keer geborduurd. Ja, en de oudste dochter heeft ook een klein doekje geborduurd, maar dat moet ik nog een keer erbij ophangen. Wat is voor ook nou de meest waardevolle? Zoiets? Omdat het doet de eigen familie komt? Ja, zeker. Ja.
ja. Ja. Wat voor herinneringen heb je aan oma? Heel klein beetje, hè. Ja? Ja. Ja, de foto's natuurlijk. Maar oma heb ik maar heel even gekend. Die is niet zo heel oud geworden, in de 70. Die heb ik misschien maar 1 of 2 keer in mijn leven gezien. Als heel klein kind van een jaar of 3. Hè. Dan hebben ze nog niet zoveel herinneringen. Ja. En dat heeft ze gemaakt toen ze nog heel jong was. Ja, hè? ja. Want daar staat dan weer niet bij wie altijd ze woorden. Nee, hè? nee. Wel het jaartal, Nee, maar... ja. En de namen van de ouders, dat is ook vrij uniek op een doek. Zus ook ik niet zo gauw. Meestal is het toch alleen de naam of de initialen van het kind en de jaartal en vaak een plaatsnaam, hè, zoals stad, Nieuwstad. Of Engelse doeken zie je heel veel dat er scholen op vermeld staan. Engelse doek. Wat ging net ook gans in het begin Ja, lezen, bijvoorbeeld. wat eigenlijk vanuit Engeland naar Amerika is gegaan. Ja. Daar in de hoek hangen verschillende Engelse doekjes. Die waar allemaal namen op staan en scholen. Ja. En dan hebben we natuurlijk nog de stoplappen. Hè. Kijk, want dat linnengoed, dat was heel kostbaar. En als het gaat kapot ging vroeger, dan wordt dat gestopt. Zulke stoppen is nog een beetje een overblijfsel ervan. Maar het tafelgoed en het lijfgoed en alles, het beddengoed, alles wat kapot ging, moest dus gestopt worden. En daar maakten die meisjes, hè, dat kan we over linnennaaisters, hè, die maakten daar dan prachtige stoplappen. Zoals je dat hier kunt zien. Een stoplap. Ja. Kijk, dit is bijvoorbeeld een door mij gedaan doek, noemen we dat. Hè. In Middelburg worden een aantal handwerkjuffrouwen en die willen hun naam vereeuwigd hebben. En dat deden ze dus doordat het meisje borduurde dan haar naam. En dan door onderwijs van, in dit geval Cornelia van Assendelft. Dus die Cornelia van Assendelft wordt een van de handwerkjuffrouwen in 1779 is dit ook gemaakt. En dit nummer, dus kruisstopjes, hè, je moet je voorstellen, ja, dat is moeilijk voor te stellen, vroeg denk ik, ja. Maar je wordt een vierkant gaat geknipt, hè, in het linnen. En dat moesten dus met gekleurde zijde in verschillende bindingen aan elkaar stoppen. Dus was er dan al een gaten? Ja, of bijvoorbeeld een tafellaken, een damast tafellaken. Ja. Hè. Vroeger lieten de rijkere families dan eigen patronen in het damast weven. Dat worden ook die wandkleden, worden ook Nee, dat damastduk, hè? Of nee, niet? nee. Oh, okay, ja, dat bijvoorbeeld een tafellaken waar motieven in zitten. Ja. En dat gaat natuurlijk ook een keer kapot. En daar zien dan de oefeningetjes voor. Maar ook bijvoorbeeld theedoeken, hè. Dit is een keperbinding, noemen we dat. Als de theedoek ook versleten wordt, dan moest het natuurlijk ook gestopt worden. Tegenwoordig wordt het allemaal weggegooid. Dus iedere soort weefsel, had zijn eigen reparatie. Ja, mogelijkheden, ja. Je vat het goed samen. Hoeveel verschillende van die steken, van die reparatieplakmethodes worden er eigenlijk? Ja, dat is een goede vraag. Dat weet ik niet. Dat heb ik nooit... Dat moet er tientallen zien. Ja, misschien nog wel meer. Ja. Het is ook mooi om nog aan dat soort bewijsmateriaal te zien. Ja. Wat er vroeger voor een rijkdom aan ambacht was. Juist, ja. Wat nu dus eigenlijk helemaal verdwenen is. Vroeger was het noodzakelijk. Hè? Dus als het kapot ging, ja, dat was natuurlijk kostbaar. En dat ging men niet zomaar even weggooien. Nee. En tegenwoordig, ja, is het een wegwerpmaatschappij. Hè? Wordt het allemaal, helaas. Jammer, hè? Ja, heel jammer. Ja. Maar ik merk ook dat mensen tegenwoordig, veel mensen, heel veel schik beginnen te krijgen in wedergebruik van dingen. Ja, precies. Hè, dus de kringloop, wat ook een uitdaging is. Leuke dingen. Ja. En het is natuurlijk ook verschrikkelijk jammer dat het niet meer in het onderwijs is. Hè. Dat hele handwerkgebeuren is weg. Tot 1870 ongeveer, waar het verplicht, een verplicht vak nog op de lagere school. Hè. Dit is allemaal lagere school. Ja, binnen allemaal lagere school heeft het. Hier niet, dit is werk van na de lagere school. Hè.
Afhankelijk hoe het meisje terechtkomt. Even nog iets, voordat onze tijd op is. Heb je op de een of andere manier dit gewaarborgd? Dat dit wel behouden blijft? Want dit zien we al bewijsstukken uit lang vervlogen tijden. Ja, precies. Ja. Ja, dan moest je denken aan opvolging, hè, wat de doek probeert bij elkaar te houden. Hè. Dat is, heemkunde of bijvoorbeeld. Ja. textielmuseum. Ja, maar ja, zo kunnen. Je zit het nog allemaal aan het weggeven, hè? Nee, maar juist moet... niet. Ik probeer alleen maar bij u neer te leggen dat rolt het goed achter dat het gewaarborgd blijft. Ja, precies. Ja.